Vandaag ga ik het hebben over de Canon RF 85mm f1.2 uit de L-serie met USM motor. Een lijvig objectief die gemaakt is voor de Canon EOS F-fotograaf die van kwaliteit houdt. En waarom? Nou, dat ga je de komende minuten horen. Je hebt absoluut wat in handen en dat mag ook zeker gezien worden. Het mooi afgewerkt objectief is prachtig in stijl, gebouwd net als de andere L-serie objectief met RF mount. In combinatie met de EOS R5 ligt de lens ondanks zijn forse omvang heel prettig in de hand. En op de EOS R6 Mark II, die vrijwel even groot is als de R5, is het dus ook prima te doen. Voor mij telt bij objectieven eigenlijk alleen het eindresultaat. Geen reden om daar een foto's van testkaarten en zo te maken en te laten zien. De foto's die ik gemaakt heb, ja, die spreken voor zich en die ga je uiteraard zoveel mogelijk zien in deze video. Maar eerst het objectief zelf van dichtbij bekijken. Het objectief is op veel punten weathersealed. Je kunt er dus rustig onder alle denkbare omstandigheden mee fotograferen zonder bang te hoeven zijn voor inwendig stof of condensvorming. Het objectief van 1195 gram heeft een diameter en lengte van circa 10 bij 12 centimeter. Doe je de zonnekap erop, dan voeg je er nog ruim 6 centimeter aan toe. En de filtermaat is een veel voorkomende maat bij deze objectieven. En dat is 82 mm. Het zwaartepunt lucht goed in het midden, waardoor het objectief niet snel de neiging heeft om naar voren te vallen. En het objectief heeft, zoals je ziet, geen statiefgondel. Bij Canon is het in de RF objectievenlijn gebruikelijk om naast de scherpste ring ook een extra programmeerbare ring te plaatsen. Die zit lekker vooraan en is daardoor heel goed te bedienen. Ik heb deze ring graag geprogrammeerd als plus-min correctie of als ISO-instelling. Dan heb je makkelijk controle over de belichting. Scherpstellen gaat overigens prima met duim en wijsvinger. Er zit voldoende weerstand op de brede ring die lekker in het midden is geplaatst. Heel goed. We zien twee schakelaars op het objectief. Eén voor autofocus manual focus en één als focus limiter. Voor mij is de autofocus manual focus schakelaar eigenlijk overbodig bij fotografie. Dat zal ik je uitleggen en is misschien ook nog wel een tip. Mijn ontspanknop is voor het afdrukken en heeft geen scherpstelfunctie. De back focus button knop doet dat voor mij. Zodra ik handmatig wil scherpstellen, is de scherpstelling op het objectief zo geprogrammeerd dat ik die direct kan gebruiken. Zo nodig met focus peaking of een ander handig scherpstelhulpmiddel in de camera. Wil je meer weten over deze technieken? Kijk dan op mijn filmpjes over dit onderwerp op ons YouTube kanaal. De focus limiter knop werkt vanaf 1,5 meter tot oneindig. Het scherpstellen wordt er net iets accurater en sneller door als je hem gebruikt. De minimale focusafstand is overigens 85 centimeter en dat is prima voor een objectief als deze. Er zitten geen programmeerbare knoppen op het objectief. Gezien de perfecte autofocus van het Canon EOS R systeem heb ik het gevoel dat dit ook niet nodig is. Mis je die wel ergens voor? Laat het dan weten in de comments. Autofocus snelheid en stabilisatie. Het objectief heeft geen IS, dus de beeldstabilisatie moet vanuit de body komen. Bij de Canon EOS R-series in het hogere segment is de ingebouwde IBIS overigens prima voor elkaar, dus extra stabilisatie is niet nodig. En ingebouwde stabilisatie zou ook ten koste van de optische kwaliteit gaan en daar draait het bij het objectief met een lichtstek van 1.2 toch om. De lens is uitgerust met een USM scherpstelmotor. De autofocus gaat heel soepel en snel. Het maakt absoluut geen geluid. De minimale scherpstelafstand 65 cm is prima voor dit objectief en de toepassingen. Wil je een combinatie van portret en macro, zodat je nog dichterbij kunt fotograferen, dan ben je misschien beter af met een RF 100mm f2.8 macro. Dan mis je wel die enorme mooie zachte bokeh van deze 1.2 en verlies je natuurlijk een paar stops aan lichtsterkte. De chromatische aberratie is heel goed gecorrigeerd. Dat komt door geavanceerde lenselementen en coatings die staan toegepast in dit objectief. Canon heeft daar een geweldig mooie naam voor bedacht: Blue Spectrum Refractive Optica. En die moeten deze kleuraberratie dus voorkomen. Nou, dat is gelukt. Dat hele dunne stukje groen tussen de glaselementen is een speciaal geslepen asferisch glaselement. En dat vermindert dus die sferische aberratie. Deze aberraties komen normaal gesproken snel voor in lichtsterke objectieven met een groot maximaal diafragma. Nu dus niet meer. Ik heb er in de praktijk geen zichtbaar last van ondervonden. De kwaliteit van de bokeh die dit portretobjectief produceert is uitmuntend. Er zijn 9 diafragmalamellen, maar ook het optische ontwerp zorgt volgens mij voor een vloeiende, zachte bokeh die perfect rond is. Kijk maar naar deze foto's. Ja, daar word je toch blij van? Het verschil in bijgaande foto's is veelzeggend. De ene foto is gemaakt met de RF 85 F2 en de andere met deze RF 85mm F1.2. Voor zijn prijs die 85mm een geweldig mooi primeobjectief met macrofunctie, maar je ziet dat de F1.2 echt van een andere orde is. Daarnaast heb je onder moeilijke lichtomstandigheden een veel hogere lichtombrengst.
Iets wat je bij veel oudere lichtsterke primeobjectiefjes ziet, is de lichtafval naar de randen. Bij de f.2 85 mm is dat vrijwel te verwaarlozen. Een enorm voordeel voor objectieven speciaal gebouwd voor EOS R-camera's. Het is vrijwel niet mogelijk om storende lichtvlekken in beeld te krijgen. Gewoon tegen de zon in filmen levert dit plaatje op. Gewoon top! En dat is wat we van een Canon objectief uit de L-serie gewend zijn. Vind je onze filmpjes leerzaam? Leuk! En wil je ons blijven volgen? Like dan dit filmpje en neem een abonnement op ons YouTube-kanaal. Vergeet niet het notificatiebelletje aan te zetten, dan mis je niks meer. Deze 85 mm 1.2 heeft heel weinig last van loca. Het is vrijwel onzichtbaar. Iets waar je in de echte wereld dus totaal geen zorgen over te maken. Wil je weten wat loca is? Bekijk dan na dit filmpje de uitleg hiervan op ons YouTube-kanaal. Een link hiervan vind je hierboven. De textuur van kleding en andere details, de tint van de huidskleur, de helderheid van de kleur en de scherpte in het beeld is uitzonderlijk. In combinatie met de zachte bokeh van dit objectief krijgen beelden een driedimensionale kwaliteit. Niet alleen voor foto, maar ook voor video is het objectief heel goed inzetbaar. De manual focus voelt goed aan en na een beetje oefenen is dat handheld zo onder de knie. De autofocus in combinatie met een model zoals de EOS R5 is natuurlijk prima. Het objectief heeft voor mij geen storend zichtbare focusbreeding. Het diafragma is door de tweede ring voor filmen traploos instelbaar. Wat ik wel enorm jammer vind, je hoort duidelijke klikjes bij het draaien aan deze ring. En dat kun je niet uitzetten. Hebben ze bij Canon daar nou niet over nagedacht? De autofocus is fluisterstil en de handmatige scherpstelling is zoals gezegd na enig oefenen goed te gebruiken en daar helpt een eventuele focuspeaking of andere hulpmiddel vanuit de body ook erg aan mee. Deze beauty koop je als je een Canon EOS R gebruiker bent en omdat je topkwaliteit wilt. Voor portretten, straatfotografie en natuurlijk foto's bij weinig licht op het hoogst haalbare niveau. Met deze R85mm f1.2 gaat dat zeker lukken. Wil je die topkwaliteit uit je eigen EOS camera halen, dan is dit het perfecte objectief. Beter is het gewoon niet. Heb jij al ervaring met deze 85mm? Laat me dat wel weten wat je ervan vindt en waarom je hem hebt aangeschaft. Ik ben ook heel benieuwd naar jouw resultaat. Mijn conclusie zou je kunnen samenvatten als: deze lens is groot, duur en je kan er alleen maar portretten mee schieten. Dus het is een niche lens. Maar wat is deze lens scherp? Door de f1.2 lichtsterkte en de 9 diafragmabladen krijg je een plaatje wat echt subliem is. En daarvoor wil je deze lens. Hij is stil, heeft geen focusbreeding, dus ook ideaal voor video. Ik zou dus liever zeggen, ja, het is een flinke investering en je hebt een kennende keuze uit een aantal alternatieven voor portretfotografie, zoals de 100mm f2.8 macro en de reportagezoom, de RF70-200-28. Maar ik heb een hele makkelijke eindconclusie. Als je naar het eindresultaat kijkt, is er echt niks beters. Elke pro of doorgewinterde portret indoor sportfotograaf hoort dit objectief in zijn fototas te hebben. En niet om hem erin te laten zitten, maar om hem zoveel mogelijk te gebruiken. Gewoon omdat bij elke foto de scherpte ervan afspat. De kwaliteit en de afwerking zijn tip-top in orde en alles klopt gewoon bij deze 85mm f1.2. Het zal nog heel lang duren voordat er een betere Canon variant op de markt gaat komen. Welke keuze zou jij maken? Laat dat weten in de comments. Bedankt voor het kijken en als je het tot zover hebt weten vol te houden, geweldig. Geef me dan ook maar een duimpje, dank je wel ervoor. Blijf ons volgen, ga lekker fotograferen en tot de volgende video. Bye!